De nachtzoen. Haar hele leven staat ze al op de planken en bezorgt ze ons heerlijke avonden met haar ontroerende stem. En nu is het meer dan verrukkelijk haar als de opstandige Riek in het Spaanse schaap op televisie te zien. Maar instoppen doet ze niet. Dat kunnen we zelf het beste. Deze nachtzoen krijgen we van Jenny Arian. Jenny, jij hebt eigenlijk je hele leven al een avondberoep, hè? Ja. Ja. En is dat prettig? Ja, daar heb je eigenlijk geen last van. Je merkt het, tenminste, ik merk het op vakantie altijd. Dat ik denk, vooral in warme landen, zijn die ochtenden, vroege ochtenden, zo verrukkelijk. En dan denk je maar, dat lukt alleen als je een beetje bij tijd naar bed gaat. Dus jij weet niets van de ochtenden? Van heel veel ochtenden weet je? Nee, jarenlang weet ik weinig van vroege ochtenden. Ja, het is wel apart. Een heel ander ritme dan de gemiddelde Nederlander. Ja. Nou ja, goed, er zijn natuurlijk heel veel mensen met echt nachtberoepen. Die draaien alles helemaal om. Dat hebben wij nooit, of dat heb ik nooit gedaan. Maar ja, je wil wel, als je moet spelen en je komt uit de provincie, dan moet je toch, je moet aan je slaap komen. En je bent nu de moeder des vaderlands. Hoe vind jij dat het de met ons gaat? Vaderlands. Ja, jij gaat ons op bed leggen. Lekker. Zo. Ah, hoe gaat het met ons? Ja, moet je horen. Het is moeilijk zat allemaal natuurlijk. Het is treurig. Aan de andere kant zitten we er beter voor dan menig ander land. Ja. Maar dat zegt natuurlijk in zoverre weinig dat mensen geneigd zijn zich vast te houden aan dat wat was en wat ze dan nu eventueel niet meer hebben. Of wat. En linkertijden zijn het natuurlijk. Het zijn geen vrolijke tijden. Het is niet een geruststellende tijd. Dat is gewoon zo. Denk je dat het ook weer goed komt? Natuurlijk, alles gaat voorbij. Ja, alles. Wij ook. Ja. Wij vooral. En hoe is dat idee dat je er niet meer zal zijn? Is dat een geruststelling of juist niet voor jou? Nou, ik vind het heel erg jammer. Ik vind leven wel leuk. Ik vind het ook vaak beangstigend, tuurlijk. En eng en ik kan ook wel spoken. Maar... zolang er veel te zien, te horen, te praten, te voelen, te denken, te lezen, is het ontzettend jammer om dood te gaan, vind ik. Maar voor die tijd, hoe zou jij ons vanavond op bed leggen? Jullie? Ja, wij al. Nee, die moeten zichzelf instoppen, er het beste van maken, proberen. Ja. Ja. Ik stop niemand verder in. Ik bedoel, ik stop mezelf ook in. Er is niks aan te doen. Ja. Je moet proberen er het beste van te maken. Op welke manier dan ook. En als het niet lukt, moet je troost zoeken bij degene die je dierbaar zijn. En die zijn er absoluut om over je bol te aaien. En lief voor je te zijn. En iets lekkers voor je te koken. En naar je gezeur te luisteren. Dat moet. Zo moet het zijn. Ik sliep bij mijn oma in bed. Ja, ik ben natuurlijk van nature een nachtmens. Eén voor één, zo valt de nacht.